Ik zie heel veel bekende gezichten. Wat fijn dat jullie met zoveel zijn gekomen vandaag naar deze speciale opening van de verbeeldingsroute die inmiddels 25 jaar bestaat. Echt een wonder. Veel mensen die aan de beginjaren hebben meegewerkt zijn hier gelukkig ook vertegenwoordigd. Maar uiteraard ook de mensen die dit jaar bij betrokken zijn geweest. Fijn dat de verbeeldingskracht zoveel mensen op de been heeft gebracht hier naartoe. Het is een heel programma waar we best veel tijd voor nodig hebben. Ik mag heel snel het woord geven aan wethouder Jeroen de Buk en ik wens jullie een hele fijne verbeeldingsroute middag toe. Goedemiddag allemaal, wat fijn om jullie hier allemaal te zien. Je noemde het al, de 25ste keer. En daar wil ik echt eerst even bij stilstaan. 25, eigenlijk een kwart eeuw dat we al kunst zien in onze stad. En eigenlijk al een kwart eeuw dat we met elkaar die verbeelding tot leven brengen in de openbare ruimte. En daarom wil ik eigenlijk mee beginnen om iedereen, die op welke manier dan ook, kunstenaars, vrijwilligers, de samenwerkingspartners, bezoekers vandaag, de medewerkers van Toonbeeld, de collega's van de gemeente, maar in het bijzonder ook Ayelien, van harte bedanken dat jullie echt weer de afgelopen maanden ingezet hebben, dat we vanaf vandaag kunnen genieten van die prachtige verbeeldingsroute. Dus echt zeker voor jullie echt een applaus. Nou, zoals ik al zei, we gaan inderdaad prachtig straks van de verbeeldingsroute genieten. We gaan ook weer een bezoek brengen aan Museum de Ingang. We brengen een bezoek aan het stadhuis. En ik denk, we gaan ons laten onderdompelen en we gaan genieten van wat 25 jaar verbeeldingsroute ons weer gaat brengen. Dus nogmaals, ik wil iedereen van harte feliciteren met deze prachtige editie. Ik wil u allemaal bedanken dat u vandaag hier naartoe gekomen bent om het met ons te vieren, die opening. En ik wens u voor straks heel veel inspiratie, maar juist ook heel veel plezier toe. En dan mag ik het woord geven aan Nienke. Dank jullie wel. Weerspiegeling. Hoe vaak zouden we dit woord hebben uitgesproken het afgelopen jaar? Honderden, misschien wel duizenden keren. Weerspiegeling in de zin van reflecteren, terugkijken, de balans opmaken, vooruitkijken. In de zin van het Zeeuwse licht. Weerspiegeling, want de verbeeldingsroute is 25 jaar. De verbeeldingsroute werd op verzoek van de gemeente verwekt door founding father Chris Verket en zijn kunstenaarscollectief, maar kende sindsdien nog vele vaders en moeders. Hij was prachtig vanaf het allereerste jaar. Er was een beeldhouwersstand, dat was magisch. Hij groeide op, kreeg af en toe last van groeipijnen. Er kwam een werkgroep nieuwe beelden, waardoor de route flink werd uitgebreid. De puber werd soms wat recalcitrant, maar dat is gezond. Hij werd getroffen door corona en ging daarna een volgende ontwikkelingsfase in. En nu staan we hier, op het Museumplein, met aan weerszijden kunst en cultuur. In een inmiddels veranderd cultureel landschap waar broedplaatsen Nessen en Aardbees al niet meer weg te denken zijn. Ik zou willen zeggen tegen Chris, Jozef, Ernest, Jaap, Annie, Jo, Ramon en niet te vergeten ook Ayelien. En dan iedereen die deze kunstmanifestatie tot wasdom heeft gebracht. Goed werk mensen, het is geweldig geworden. Dank voor uw aandacht. Vrienden, collega's, zoekers naar schoonheid en waarheid. Wij staan hier vandaag op een bijzondere plek. Geen traditioneel graf, maar een monument. Een stille getuige van een onophoudelijke strijd. Dit is de rustplaats, de symbolische laatste adem van die kunstenaars die hun leven gaven in de vaak meedogenloze arena van erkenning. Kijk naar dit monument. Het is een uitnodiging. Die zijn open armen voor diegenen die na hen komen en een soortgelijke strijd ervaren.
Een plek waar de fysieke resten van hen die zich volledig gaven aan hun kunst een plek kunnen vinden. Rust zacht, pioniers van de verbeelding. Jullie nalatenschap leeft voort in de stenen van dit monument en de harten van hen die jullie werk ooit zullen ontdekken. Dank u wel. U kunt uw bloemen hier bij het monument achterlaten. Ik vind hem geweldig. Ik vind het echt een aanwinst voor de stad. Dus hij moet daar blijven staan. Tuurlijk. Dat kan toch niet meer weg. Dat hoort hier gewoon. Mijn naam is Petra Hemelaar en ik woon in Zeeuws-Vlaanderen. En ik heb een opleiding op de Kunstacademie in Antwerpen achter de rug. En dit was mijn specialisatiejaar. En dan moet je dus een collectie maken van 6 silhouetten. Het is trouwens een opleiding theaterkostuum. Dus van daaruit moet je in je specialisatiejaar een aantal ontwerpen maken. Met een eigen verhaal, eigen ontwerpen, uit de eigen uitwerking. En daar zijn deze 6 silhouetten uit voortgekomen. En het is gebaseerd op kaartmateriaal. En het is ook allemaal kaartmateriaal uit de buurt. Uit Zeeuws-Vlaanderen. Eigenlijk ook de buurt waar ik zelf ben opgegroeid. Waar bent u opgegroeid? Ik ben opgegroeid in Kloosterzande en ik woon in Vogelwaarde. Dus ik ben eigenlijk altijd in Zeeuws-Vlaanderen gebleven. En dat is ook een beetje mijn inspiratie. Als je goed om je heen kijkt, heb je altijd heel veel inspiratie. Eigenlijk ben ik gestart dit jaar met constructivisme. Onderzoek daarnaar om te kijken van, vind ik dat leuk om daarop voor te gaan borduren. Voor mij is eigenlijk constructivisme het kaartmateriaal. Er zitten ook heel veel lijnen in en verschillende vormen. Dus ben ik op dat idee eigenlijk verder gaan borduren om te kijken van, wat kan ik daarmee om daar mijn kostuums uit te halen. U start vanuit het landschap en dat brengt u over in uw kleding. Ja,
En deze is gebaseerd op de Westerschelde, het meanderende van de Westerschelde. En deze jurk met het groen is gebaseerd op het landschap. Ik noem het dan ook de jurklandschap. De wei. De wei, de Het tarwe, water. de aardappelen op de ruggen. En vandaar ook het plooiwerk, een beetje gebaseerd op die ruggen van de aardappelen. Dus er zit altijd wel een associatie van een bepaald landschap met een toevoeging van zeefdruk in 3 kostuums. Goedemiddag. U mag zeker kijken. Wat vindt u van de verbeeldingsroute? Ja, ik vind de verbeeldingsroute heel leuk. Ik loop normaal met de hond altijd de andere ronden, maar nu beelden er weer staan, loop ik even hier langs. En wat ik echt heel leuk vind, dat is het olifantenpaadje. Want het gaat ook van de zeedijk af en het gaat ook wat meer door de binnenstad heen. Dus ook dat vind ik heel erg leuk. Dus dan wordt de stad er helemaal bij betrokken. Ja, dan wordt de stad er veel meer bij betrokken, ja. En dat vindt u het positieve? Ja, nou, maar ook de mooie beelden natuurlijk. Hè. Het is niet alleen het positieve dat de stad erbij betrokken wordt, maar dat vind ik wel een extra dimensie, ja. Meneer en mevrouw, waar komen jullie vandaan? Vlaardingen. En komen jullie vaker in Terneuzen? Nee, dat is de eerste keer. En, wat is uw eerste reactie? Nou, het water is super. Maar we hebben het dorp nog niet gezien op de stad. De haven is leuk. En de haven, dit is leuk. En er zijn ook allerlei kunstwerken op de Scheldedijk. Oh, dat gaan we dan zeker bekijken. Fijn, dank u wel voor de tip. Wat vind je van de kunst op de Scheldeboulevard? Heel netjes, keurig. En wat vind je vooral leuk? Wat zegt hoe het gemaakt heeft en alles. Iets apart. Ja, anders nooit ziet. Ja. En mevrouw, vindt u het ook leuk? Ja, het is heel mooi gedaan. Kom je speciaal daarvoor? Wij komen er niet speciaal voor. We komen gewoon lekker voor de gezelligheid en lekker eventjes rustig zitten. En eventjes kijken op het water. En u komt uit? Uit Portugal. Portugal? Ja, uit Portugal. Helemaal voor deze kunst. Speciaal voor deze kunst. Nou, geniet ervan. Dank u wel. Loopt u de kunst niet te hard voorbij? Zeker niet.
Nog wel. Heeft u er al van genoten? Ik heb er nu nog extra van genoten. Waarom? Ja, omdat u me erop attendeert natuurlijk. Want als ik loop zie ik niet altijd alles. Maar nu wel. En? Ja. Ik ben geen harde kunstliefhebber, maar ik vind het wel een prachtige versiering voor de boulevard.